Zeeland heeft vanaf nu een havenpolitie, maar betekent dat ook het einde aan de drugscriminaliteit? Dat betekent wel dat het heel weinig interessant gaat worden voor criminelen om hier aan de slag te zijn. En verder in het nieuws vandaag. Scholen moeten nu echt lessen schrappen. En vis eten mag, maar niet te vaak. Goedenavond. 1500 kilo coke, de grootste drugsvangst van het jaar, werd deze week onderschept in de Vlissingse haven. Maar hoe lang nog is Zeeland een hotspot voor drugscriminelen, nu er vanaf deze week 25 man zeehavenpolitie aan de slag zijn? Met het aansnijden van een taart en de onthulling van een nieuw bord is de zeehavenpolitie nu echt van start gegaan. Reden voor een bescheiden feestje, samen met betrokken partijen zoals het Openbaar Ministerie, douane, marechaussee en havenbedrijven. Maar toch kan de vlag nog niet helemaal uit, want de capaciteit van het zeehaventeam zou eigenlijk nog groter moeten zijn om echt het verschil te kunnen maken. Dan zit je toch wel op een 50, 55 mensen wat noodzakelijk zou zijn. Het zou mooi zijn als we nog wat meer mensen zouden hebben. Maar het begin is er dus. Het team bestaat uit mensen met verschillende disciplines. Daar zitten mensen die een opsporingsachtergrond hebben, dus rechercheurs. Mensen die in het blauw zitten, dus echt herkenbare politiemensen. Mensen die een intelachtergrond hebben, dus met name informatiegericht zijn. En daarbovenop nog een leiding. Door het zeehavenpolitieteam wordt de zichtbaarheid in het havengebied groter en moet de cocaïnesmokkel gefrustreerd worden. Daarbij wordt nauw samengewerkt met andere partijen. De douane die neemt het in beslag dan op een gegeven moment. Ja, wie brengt het binnen? Echt het opsporingsonderzoek, dat komt dan bij de politie te liggen. En natuurlijk doen we dat in onderling overleg met elkaar. Maar de politie is daar verantwoordelijk voor. Dus de verdachte op te sporen en te kijken of we ook in de toekomst kunnen voorkomen dat die cocaïne hier binnenkomt. Dit jaar werden tot nu toe al 31 vermoedelijke uithalers aangehouden in de haven van Vlissingen en is minstens 4500 kilo cocaïne onderschept. De vraag is of Vlissingen de laatste tijd populair is onder drugsmokkelaars of dat er meer aan het licht komt door de grotere capaciteit. Ja, dat is lastig te zeggen. We zijn ook met een onderzoek bezig, samen ook met andere gebieden, om te kijken of er ook verschuivingseffecten zijn. Dus ik kan daar nog niet heel veel over zeggen. We zien wel dat we meer kilo's hebben gepakt de laatste tijd. Ik praat erover verder met Mercy Kamermans. Mercy, we hebben dan dus nu met West-Brabant samen zo'n havenpolitie. Maar ik hoor ook al zeggen dat we eigenlijk 2 keer zoveel mensen nodig zouden moeten hebben. Wil het een beetje effectief zijn? Is het dan helemaal zinloos of heeft dit wel nut? Nou, ik denk dat het alle maatregelen bij elkaar zijn die het hem doen. Bijvoorbeeld de douane heeft ook veel meer mensen aan het werk gezet in de haven. Er wordt gewerkt aan hogere hekwerken rondom het haventerrein, meer cameratoezicht. En bijvoorbeeld havenmedewerkers die zijn getraind om ze weerbaarder te maken, dat ze niet verleid worden om mee te doen aan drugsmokkel. Dus het is alles bij elkaar. Ja, ik hoorde net ook zeggen, we hebben een beetje te maken met de situatie dat mochten de criminelen te heet onder de voeten worden, dat ze naar een andere haven verplaatsen. Kunnen we dat eigenlijk tegengaan? Ja, ook daarbij denk ik dat alles staat of valt met een goede onderlinge samenwerking tussen de havens. En dan moet je natuurlijk denken aan de haven van Rotterdam. Maar je moet ook over de grens kijken, bijvoorbeeld naar Antwerpen of Gent. Want criminelen houden al helemaal geen rekening met grenzen. En ja, daar is denk ik nog wel wat werk aan de winkel om echt goed die informatie onderling uit te wisselen en een gezamenlijk plan van aanpak te hebben om dat waterbedeffect inderdaad te voorkomen. Mercy, dankjewel. Het RIVM heeft nieuw onderzoek gedaan naar de PFAS-vervuiling in de Westerschelde. Daaruit blijkt dat Nederlanders met name door het eten van vis worden blootgesteld aan grote hoeveelheden PFAS. PFAS kan op lange termijn gezondheidsschade opleveren. Toch adviseert het RIVM om nog steeds 1 keer per week vis te eten vanwege de belangrijke voedingsstoffen die er ook wel degelijk in zitten. De zuidelijke brug van de Nieuwe Sluis in Terneuzen is vandaag voor het eerst geopend. Zo snel als in dit filmpje ging het overigens niet. In werkelijkheid duurt het maar liefst 3 uur. Door de brug te openen kan die verder worden afgesteld. Het is de bedoeling dat het wegverkeer deze zomer nog over de zuidelijke brug kan rijden, zodat de tijdelijke brug die over de sluis ligt weggehaald kan worden. Hogeschool HZ krijgt ruim 6 miljoen euro van het Rijk. Dat geld is bedoeld om te voorkomen dat hbo-opleidingen in krimpregio's moeten sluiten door dalende studentenaantallen. Vooral onderwijs, techniek en landbouwopleidingen krijgen extra steun, omdat de minister wil voorkomen dat deze opleidingen verdwijnen.
En van geld voor de krimp naar een probleem dat nu al steeds grotere vormen aanneemt. Het lerarentekort. Middelbare school CSW in Middelburg en Vlissingen gaat, als de vacatures niet worden ingevuld, volgend schooljaar zelfs lessen schrappen. Het is gewoon een hartstikke lastig dilemma waar we in zitten. En ik denk, ja, het is een probleem van ons allemaal. Hè. Alle scholen hebben last van basisonderwijs, mbo, wij als VO-scholen. En het is dus weer extra duidelijk dat daar iets moet gebeuren. Zeeuwse middelbare scholen zijn op zoek naar noodoplossingen tegen het lerarentekort. Op dit moment staan er in onze provincie zo'n 50 vacatures op het voortgezet onderwijs. Bij ons gaat het denk ik om een vacature of 9. Ik hoor van collega's 14 vacatures. Dus je hebt het echt over gewoon meerdere vacatures die niet te vervullen zijn. Waarbij vakken als Engels, Nederlands, wiskunde, maar ook een vak als gym zelfs. Hè. Een vak waar wij jaren geleden kregen gewoon 20 brieven als we een vacature hadden. Daar komt gewoon even niks op. Dus het is in die zin wel heel ernstig. Ook andere Zeeuwse scholen zijn op zoek naar noodoplossingen. Het Calvijn College benadert oud-leerlingen of zij niet op de school willen komen werken. Zeeuws-Vlaamse scholen korten de lesuren in. En op het Pieter Zeeman Lyceum in Zierikzee schakelen ze de hulp in van praktijkbegeleiders. Nou, ik denk dat het betekent dat wij een opdracht hebben om er meteen volgend jaar ook met de andere scholen in de regio na te gaan denken over wat we met elkaar kunnen doen. We hebben gewoon goede mensen nodig die gemotiveerd voor de klas staan. Die zijn er nog heel veel. En we moeten gewoon zorgen dat we die aan de scholen in Zeeland gaan binden. Het slavernijmonument dat stiekem in Vlissingen is gezet, maar op last van de burgemeester weer weggehaald moet worden, gaat nu naar het Maritiem Museum in de stad. Het komt daar tijdelijk, althans in de binnentuin te staan. Initiatiefnemers achter het monument, Angelique Duindam en Zeus Hoenderop, zijn dat overeengekomen met het museum. Tegelijkertijd zullen ze een nieuwe aanvraag moeten indienen voor een definitieve plek voor het monument. Maar 2 jaar geleden zag de gemeente zoiets nog niet zitten. Vol goede moed zijn 120 HZ-studenten vandaag begonnen aan de hackathon in Middelburg. Dat betekent 24 uur lang hacken. Ik ben wel van plan 24 uur wakker te blijven. Of dat het gaat lukken, dat gaan we zien. Hoe denk je dat je erbij zit morgenochtend om 11 uur? Een beetje als een zombie. Maar een nachtje doorwerken is niet voor niks. Ja, we hebben de punten nodig voor school en dit is makkelijk verdiend. Dus, en het is best leerzaam. Aan het einde van de ochtend kregen de deelnemers hun opdrachten van de bedrijven. Naast hacken is er ook nog tijd voor tafeltennis of gamen in een andere ruimte, zolang er morgenochtend maar een presentatie klaar ligt met de resultaten van de opdracht. Motocrosser Nancy van de Ven uit Vlissingen is zwaarder geblesseerd dan gedacht en daardoor ook nog eens langer uit de roulatie. De wereldkampioen motocross kwam 2 maanden geleden ten val in de Grand Prix van Frankrijk. Daarbij liep ze een gebroken kuit en scheenbeen op. Nu blijkt dat ze meer blessures heeft opgelopen. Zo is er ook schade aan haar knie, haar kruisband en aan haar meniscus. Vooraf hielden veel eindexamenleerlingen hun hart vast bij de examens, toen duidelijk werd dat de coronaversoepelingen bij de centrale eindexamens werden afgeschaft. Maar die vrees blijkt onterecht. Het slagingspercentage onder de Zeeuwse scholen is namelijk ongeveer even hoog als voor corona. In totaal zijn er 206 van de 3425 eindexamenleerlingen gezakt, 6% dus. En dat percentage is weliswaar iets hoger dan de afgelopen jaren, maar toen waren de coronaversoepelingen nog van kracht. Examenleerlingen mochten onvoldoende wegstrepen, hun examens spreiden over een extra tijdvak en ze kregen een extra herkansing. En daarom kun je het percentage van afgelopen schooljaar beter vergelijken met de jaren voor corona. En dan zie je dat het percentage gezakte examenleerlingen afgelopen jaar ongeveer even hoog is als voordat corona de kop opstak. Het afschaffen van de coronamaatregelen heeft dus niet geleid tot meer gezakte examenleerlingen. Dat is op zich genoeg reden voor een feestje, zoals hier op het Ostrea Lyceum in Goes. De feestversiering staat al bijna op zijn plaats, de rode loper wordt uitgerold en de diploma's liggen klaar voor de diploma-uitreikingen. Toch was het voor de eindexamenleerlingen die nog een herkansing hadden moeten maken vanmorgen nog even spannend. Maar voor veel van hen had de school een mooie boodschap. Nou, zeker weten. We hebben heel wat leerlingen blij kunnen maken die het in het tweede tijdvak een stuk beter hebben gedaan dan in het eerste tijdvak. Wij zijn in ons nopjes. En het totale slagingspercentage valt ook hier dit jaar dan ook mee. Ik denk dat wij voorafgaand aan dit examen echt niet hadden durven denken dat we resultaten hebben die vergelijkbaar zijn met voor corona.
Want die speciale versoepelingen die de afgelopen 3 jaren golden voor de leerlingen waren er dit jaar niet meer. En aanvankelijk hadden docenten daar wel hun zorgen over. Ook ik had er wel moeite mee dat er dit jaar geen versoepelingen waren voor de leerlingen. Deze leerlingen hebben echt eigenlijk maximaal last gehad van corona. Als ik naar de HAVO 5 groep kijk bijvoorbeeld, die hebben in klas 2... zijn die begonnen in 15 maart 2020 met lockdown. Dat heeft best veel schade berokkend. En ja, des te trotser ben ik erop dat ze nu ondanks alles gewoon met een heel hoog slagingspercentage allemaal vanavond feestje mogen vieren. Van alles wat. Stapelwolken, maar ook zon vandaag. Bij een matige wind uit het zuidwesten tot westen en 20 tot 22 graden. Morgen wordt het een dag met flinke zonnige perioden. Het wordt ook meteen een stuk warmer, rond de 28 graden. Zaterdag een tropische dag. Zondag koelt het dan al wel weer flink af. En op onze Instagram, daar vind je meer over een bijzondere vogel die in Zeeland is gespot. Een beetje extase natuurlijk. Hè. Het is dan lastig om het hoofd een beetje koel te houden. Want het is natuurlijk ontzettend gaaf om zo'n bijzondere soort te vinden. Dus spanning, een beetje adrenaline, dat komt dan op. Ja. En ontplofte de appgroep dan ook nadat je het had gemeld? Ja, natuurlijk. Ja, er zijn natuurlijk heel veel mensen die soort graag wilden zien of horen. Dus je krijgt dan ook van alle kanten felicitaties en leuke berichtjes. En superleuk. Hoe ziet hij eruit? Welke vogel is het? Dat zie je dus bij ons op Instagram, maar natuurlijk ook op onze website en in de app. Tot zover. Ik wens u voor nu nog een hele fijne donderdagavond.